Goedemiddag, het is weer vrijdagmiddag en de hoogste tijd voor een nieuwe Sloep en Tender videoblog. Nou, we gaan het hebben over de kerst en Sinterklaas, in ieder geval de decembermaand. Ik denk dat de meeste van jullie de boot ondertussen al in de stalling hebben liggen, dus dat het vaarseizoen voor jullie voorbij is. Maar voor ons begint het nu eigenlijk weer een beetje te borrelen. En met deze decembermaand gaan we het gewoon weer lekker gezellig maken en wel helemaal in de botensferen. Want het is natuurlijk ook wel de tijd om weer nieuwe boten te gaan bestellen, wil je hem nog in het voorjaar hebben. Daarbij komt dan een kerstshow waarbij we het extra leuk maken om die boot dan te bestellen of gewoon even om bij ons langs te komen. We hebben ook gaan we het hebben over de december cadeautjes. Want veel van jullie zijn sloepliefhebbers. En we hebben natuurlijk ook allemaal leuke dingen die je kan geven voor op en in de sloep. Nou, eerst ga ik het even hebben over de kerstshow. Nou, de kerstshow is even voor wat jullie van ons gewend zijn. Normaal gesproken hebben we 2 weken in de kerstvakantie hebben kerstshow. Dat gaat ook nog wel lopen hoor. Maar 16 december is echt de aftrap van onze kerstshow. En dan gaan we het heel erg speciaal maken. 16 december beginnen we om 10 uur. En vanaf 10 uur zijn hier ook allerlei bedrijven aanwezig die het extra leuk maken. Zo is bijvoorbeeld Van Mossel aanwezig, Mercedes-Benz. Die gaat hiervoor staan met een aantal van hun hele mooie auto's. Ook auto's die boten kunnen trekken. En gewoon wat sportievere auto's. Het is zelfs mogelijk om daar een proefrit mee te maken. Daarnaast zal ook Microlino aanwezig zijn. Microlino, dat zijn van die hele kleine schattige stadsautootjes. Die kunnen maar liefst 80 km per uur halen. Dus die gaan hier ook staan met 2 van hun modellen. Ook daarin is het mogelijk om een proefrit te maken. Wat hebben we nog meer? Vanaf 's middags 3 uur gaat het nog gezelliger worden. Want dan hebben we DJ Stok. Die komt hier lekker draaien. Die zorgt voor de beats. Natuurlijk hebben we tussendoor ook allemaal lekker bubbels. Je wordt ontvangen met een lekker bubbeltje. En wat ga ik nog meer vertellen? Oh, aan het einde van de middag komt Brasserie de Haven. Brasserie de Haven, daar hebben we een leuke samenwerking mee. Want dat is een superleuk restaurant aan de Westeinderplas. Aan het water dus, die al heerlijke hapjes heeft. En we willen jullie ook even proeven hoe lekker dat is. Laten proeven hoe lekker dat is. Dus die zijn hier ook aanwezig. Wat hadden we nog meer? Oh, Moët mag natuurlijk ook niet ontbreken. Moët is ook helemaal in de kerststemming. We hebben heel veel extra Moët flessen laten komen. Allerlei speciale edities ook. Het zijn allemaal leuke dingen om weg te geven bij de kerst. Die ga ik je zo even laten zien. Nou, zoals je ziet hebben we de hele showroom nu al, Sinterklaas is nog niet eens geweest, omgetoverd tot een heel kerstparadijs. Ik weet niet eens of je het heel goed ziet op de film, maar het is zo gezellig geworden. Gevaar met eigen leven, voor gevaar met eigen leven, hoe zeg je dat? Met gevaar in eigen... Nou ja, in ieder geval, ze hebben hier in de hoogte ook allemaal prachtige kerststerren opgehangen. Allemaal lichtjes hebben ze opgehangen. Alle boten worden voorzien van koelers met de leuke kerstballen. Dus qua sfeer kan het hier zeker niet ontbreken. Oh, wat nog meer? Wat heb ik gedaan? Wat moet ik zeggen? Oh, dat was een hele belangrijke. Dat gaan we ook dus krijgen. We krijgen hier een fotoboot. Dus dan kan je gratis op de foto. En dat gaan we straks allemaal wel eventjes uitleggen. En dan krijg je ook zo'n heel leuk printje met je eigen foto erop. En daar zijn nog leuke prijzen mee te winnen. Dus dat is de hele dag. Dat is van 's ochtends 10 tot 's avonds 5. En dan heb ik nog meer. Nou, dat was de kerstshow. Maar na de kerstshow, aansluitend aan de kerstshow, hebben we het Verschuurcafé. Veel van jullie zullen het al wel weten. Eens in de zoveel tijd organiseren wij een Verschuurcafé voor allemaal sloepliefhebbers. Ja, vooral voor onze eigen klanten. Maar ben je nou echt een sloepfanaat? Iedereen is eigenlijk welkom. Dat is van 5 tot 9 hebben we hier Verschuurcafé. Ook daar zou Brasserie de Haven aanwezig zijn. Met allemaal hele lekkere hapjes. Nou, we hebben natuurlijk een lekker bubbeltje voor je. En lekkere drankjes en andere hapjes. Verder zal ook dan Mercedes en Microlino aanwezig zijn. En ook de fotoboot natuurlijk. En, en de DJ's, dus een super gezellige avond. Overdag, dus de gewone kerstshow,
is, nou, hoef je niet voor in te schrijven, kan je gewoon lekker langskomen. Maar wil je s'avonds komen, dus vanaf bij het Verschuurcafé, en dan hebben we toch even een beetje een telling nodig voor, ja, hoeveel hapjes hebben we nodig, dus dan moet je even aanmelden. En dat kan je gewoon doen via info@verschuurwatersport.nl. En laat dan even weten met hoeveel personen je komt. Maar je bent van harte welkom, dus ook al heb je hier geen boot gekocht. Nou, natuurlijk hebben we in december heb je allemaal cadeautjes voor iedereen nodig. En wat moet je in. Hoe zeg je dat netjes? Wat moet je kopen voor jouw geliefde of voor je vrienden of voor opa en oma? Nou, met de decembermaand is het extra leuk om een lekker moëtje of een wijntje weg te geven. We hebben heel veel ingeslagen. We hebben nu moët in allerlei smaakjes ook. En leuke geschenkverpakkingen. Ik moet wel zeggen, ze zijn gelimiteerd. Dus het is niet onbeperkt dat we dit hebben. Maar dat zullen we met de kerstshow ook. En dan geven we nog een leuke korting op. Dus een moëtje ijs of een ijsrosé. Ik heb ook Veuve Clicquot. Whispering Angel. Dat is niet. Dat komt wel in ieder geval bij moët vandaan. Maar dat is gewoon een heerlijke rosé wijnsoort. Een van de luxere. Dus geschenkverpakkingen, ook deze bijvoorbeeld, met, dat is heel uniek, met glazen in plaats van die plastic glazen die je normaal bij de ijs gewend bent. Deze zijn echt heel erg, weinig zijn er nog. Maar goed, dit waren de laatste die we nog konden krijgen. Nou, dit is alvast een heel leuk hoekje en Joris, mag je even met me meelopen daar naartoe? Nou, verder hebben we hier zoals gebruikelijk een hele hoek met allerlei leuke dingen om op de boot te gebruiken. Vooral wat ik altijd erg belangrijk vind is de acrylglazen. Dus dat je niet met glas op de boot zit, want die scherven zijn niet zo prettig aan je blote voeten. Dus ik heb hier een hele range met allerlei kleuren ook. Borden, wat bijna onbreekbaar is. Ik zeg niet helemaal onbreekbaar. Superleuke windlichtjes. Dus hier kan je een kaars in doen. En zeker met de kerst is misschien hier ook nog leuk om wat sneeuw in te doen. En een kerstboompje of wat dan ook. Met een leuk ankertje erop. Dus ook helemaal into de boten. IJsemmertjes heb ik hier. Ik heb hier ook nog zo'n grote voorraadpot. Ook met een anker. Ook leuk voor sloepliefhebbers. Ook dit kan je met de kerst helemaal leuk decoreren. Verder natuurlijk allerlei soorten kussens. Nou, we weten dat heel veel bootliefhebbers toch ook wijnliefhebbers zijn. Dus kussens met Pinot Grigio of met Prosecco of Pinot Grigio in het wit. En daarbij, ja, het heeft niks met boten te maken. Vond ik wel leuk. Deze zijn ook heel erg geliefd, gewoon van die vaccinelichthouders. En wat ik zelf ook heel erg leuke glazen vind, zijn deze. Met teksten als Life is better on a boat. One Life Live It en twee verschillende kleuren en allerlei verschillende teksten. Ik vind het zelf altijd makkelijk als je bijvoorbeeld met zes of acht, ik ga veel te snel hè, met zes of acht personen op een boot zit, dan weet je op een gegeven moment niet meer van wie is welk glas. Trouwens, dat geldt ook voor thuis, maar deze zijn dan voor op de boot. Dus als iedereen een eigen tekst of een eigen kleur heeft, kan je ze makkelijk uit elkaar halen. Nou, en daarnaast hebben we nog onwijs leuke kussens met allemaal leuke teksten. Een mooie kleur die precies eigenlijk bij jouw boot past. We hebben echt van allerlei kleuren. Wit en zwart en bruin en rood en nou, knallende kleurtjes. Je kan ze ook in eigen teksten laten maken. Nou, deze vonden wij zelf wel leuk. Sit back, relax en enjoy. We hebben ze in 50-50 en in 60-60 formaat. En het leuke van deze kussens is dat ze waterdicht zijn. En ze zijn kleurvast, tenminste. Ze gaan heel lang niet verkleuren. Dus dat is het mooie van deze kussens. Dus ja, zoek daar ook iets leuks mee uit. Nou, verder hebben we voor de kleine of de grote kids ook nog dit soort leuke spelendingetjes voor in het water. Daarnaast hebben we natuurlijk nog fun tubes waar je, die je leuk cadeau kan geven. Dat dus eigenlijk. Zwemvest is niet zo leuk om te geven. Oh, kop barbecue natuurlijk. Die is wel heel leuk om te geven. Dus dat je lekker kan barbecuen op je boot. Het wordt niet warm van onder, dus dat is het mooie. Dus dan kan je lekker wat vlees of wat dan ook meenemen op de boot. En dan kan je daar heerlijk eten. En zwemvesten en zwemtrappen. Oh, ik moet wat anders aanwijzen. Oh, nou, dat is leuk om te geven. Net als dat ik dan een strijkijzer zou krijgen, dan is dit voor de mannen thuis. Hartstikke leuk om te geven. Allemaal poetsmiddelen, poetsdoekjes en om je boot lekker te laten shinen. We hebben nog een klein extra dingetje. Mocht je tijdens deze show, de 16e, een boot aanschaffen, dan gaan we nog leuke prijzen verloten. Waaronder een weekendje weg, waaronder een subboard, waaronder Suzuki handdoek, beach handdoek, heel groot. Of leuke fun tubes, dat soort dingen.
Goed, nou dit was hem alweer. Het einde van deze Sloep en Tender videoblog. Nou, we beloven jullie dus dat het extra gezellig gaat worden. Dus de 16e. Zeer bruisend. Met bubbels en feest en gezelligheid. Mocht je nou al een boot hebben en je denkt, nou overdag vind ik het niet helemaal... Ja, jouw ding. Kom dan lekker 's avonds bij het Verschuurcafé, maar meld je dan wel eventjes aan. Ik wens jou een heel fijn weekend en tot volgende week en sowieso tot de 16e.